Een van de tenten die we nog niet gehad hebben bij de compacte familietententest is een tipi van katoen. In dit geval een tent tipi Xavier 7CP. In de zak zit natuurlijk de tent, stokken, haringen en een heel leuk apparaatje om de haringen te plaatsen. En we hebben een grondzeil. Om de haringen uit te zetten bij een tipi heeft tent tipi iets handigs bedacht. Een stoffen wijzertje voor de goedkopere versies en een heel mooi houten wijzertje voor de duurdere versies. En het werkt als volgt. Je prikt dit dingetje vast. Doe je touwtje eromheen. En op dit touwtje, daar staan nummertjes. 5, 7. Nou, wij hebben een Xavier 7. Dus op deze lengte moeten de haringen komen. Het leuke van de tipi is natuurlijk dat je gewoon maar één stok hebt. Ja, dus geen stoksleuven met kleurcoderingen. Een soort van one size fits all. En dan staan alle haringen. Dan is de versie van het deurtje open. En stok erin. En dan even omhoog. En in het midden. Het zijn ook hele mooie gespjes, want als je hem dan aanspant, kan je hem ook heel makkelijk weer loshalen door gewoon een knopje in te drukken. Nou, als je de tent een paar keer hebt opgezet, dan doe je dit dus gewoon in 5 minuten. En dat is toch wel het voordeel van een eenstokker. En het grondzeil moet er nog wel in. Je hoeft dus de tentstok niet op te tillen om het grondzeil te plaatsen, dankzij een vernuftig systeempje van ritsen. En het grondzeil, dat knoop je dan eenvoudig vast met een soort van houtje-touwtje verbinding. Nou, eigenlijk is het met dit mooie weer niet nodig. Het is windstil, maar voor de vorm, de scheerlijnen. Er zijn er genoeg. Nou, een tent moet natuurlijk ook kunnen ventileren. In de eerste plaats zit natuurlijk een grote ventilatieopening in het dak. Maar ook aan de zijkant zitten 3 hele grote ventilatieopeningen. En hier zit dan die ventilatieopening. Ook leuk voor de kinderen hoor, om door naar buiten te kijken. Zoals gezegd, een tipi heeft ook een ventilatieopening aan de bovenkant. Maar ja, er moet natuurlijk wel een dakje op zitten, want anders regent het bij regen binnen. Daarvoor zitten al die touwtjes hier. Want je kan natuurlijk niet bij de nok van die tent, althans ik met mijn 1,69 niet, om die ventilatie open te gooien. Het is heel makkelijk. Je trekt hier aan het touwtje en de ventilatie gaat open. De echte trekkant is natuurlijk gewoon helemaal aan de onderzijde, want er zitten ook nog klemmetjes op. En zoals je ziet, het zijn 6 touwtjes, dus 6 open kanten om hem open te gooien, afhankelijk van de windrichting. Klemmetje erop. En de ventilatie staat open. Maar ja, nou komen de muggen binnen. Kan opgelost worden. Mugdicht. Het leukste van een tipi is dat je hem ook in het voorjaar en in het najaar kan gebruiken. Of gewoon in het midwinter, want het is namelijk nooit koud in een tipi. Althans, als je daarvoor kiest. En hoe dat kan? In deze doos zit een kachel met schoorsteen. En de rest van de schoorsteen, die zit gewoon hier naar binnen. We hier iets verder een speciale schoorsteenopening. Daar gaat de pijp door naar buiten. En omdat die pijp dubbelwandig is, raakt hij nooit het tentdoek. Dus kan je dat gewoon zonder moeite heet stoken. Klein nadeeltje als je de kachel niet schoonmaakt. Nou, kamperen zonder vuurmaker is voor mij geen kamperen. Dus ja, daarom ben ik op zich zo gek met een type met een kachel erin. Vicky. Aanmaken met de lucifer en wat berkenschors. Ventilatieschuifjes open. Met het vuurtje brandend, de conclusies van de tent tipi. In de eerste plaats, hij biedt veel ruimte.
Je kan erin staan, je kan er dus met 7 personen in slapen. Niet iedereen zal het leuk vinden dat er in dit geval geen binnentent in zit. Zet je er een binnentent in, dan wordt de binnenruimte wel een stukje kleiner. Het grondzeil, dat moet je openklappen als je er een kachel in zet. En ook als het regent, heeft het typisch zo zijn nadelen. Want zoals je ziet, iedere keer als je die rits open doet en de ingang open doet, dan regent het dus eigenlijk gewoon binnen. Maar ja, goed, als je er één nachtje in geslapen hebt, dan raak je wel heel erg verknocht. Op de een of andere manier geeft een tipi toch een soort oergevoel. En dat hoort wel heel erg bij heel erg leuk kamperen. En wat eten jullie vandaag? Wij kip teriyaki uit de zakkie.